Goedemorgen. Het is 11:08 en we zijn hier bij de akkerbouwbedrijf van Kuiken in Wierum. En ja, wat doen we hier? Het krijgen met deze kraam en wat er elke sneun gebeurt naast hun dagelijkse werkzaamheden dat ze als akkerbouwer ook doen. Ga je mee? Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Hoe zit je hem sneun er eigenlijk uit? Ja, het begint eigenlijk van het begin af aan. Dan maken we de karre kleer. Dan rijden we hier naar de Arriva in Dokkum. En dan zetten we eigenlijk een beetje alles op. Dus de tent en nou, dan zetten we alles een beetje kleer. En dan kunnen we nu genoeg alle klanten wat helpen. Maar ik zei een hele mooie gearworking. Ik zie de hele familie hier. Die helpt dan ook met elke sneun mee? Ja, als het goed is, op het opbouwen helpen ze mooi en dan daarna nemen wij het verder over. Waar ga ik te krijgen? Ja, mooi Sibren van Kuken. En mooie balling verkukken. En wat doe je hem? Ja, wij hebben zelf een akkerbouwbedrijf. Dus wij verbouwen dus rappels en siepels. En, nou ja, En we hadden dus nog een samenwerking met Dijkse Draagsma voor het telen van vezel-hennepgewassen. Ja, voor de isolatie van wenningen. En wat verkeer je hem voornamelijk? ja, we verkeerden eigenlijk van alles. We hadden rappels, siepels, wattels, maar ook gewoon bakkersproducten, soepen, snet, maaltijden. Dus echt van alles. Kijk naar het bedenken en nou, het laat je. Dus de streekproducten, dat is wel je merk wat je hem verkeert hier. Ja, het binnen hoofdzakelijk alweer streekproducten. Je komt hier al vanaf het eerste uren. Ja, eerst bij de Jumbo en nu hier. En ik vind ze ja, geweldig. Ik vind ze zijn aardig en ja, hartelijk en ja, belangstellend. Ik vind het heel goed. Een van de jongens die brengt het. Dat zijn de jongens van ons. Nou, Jim Shovel, het is nou opbouwd en dien. Al hier heerlijke streekproducten, dus we nemen het ervan. Lekker eten!